gaan zingen. Als er lief had God de wereld, dat hij zijn zoon gaf, en wie in hem gelooft, gaat niet verloren, ontvangt een leven dat nooit meer ophoudt. Hij gaf zijn zoon aan ons uit liefde, om ons te redden van onszelf. Dus kijk, de deur staat voor ons open, God roept ons binnen. Het is een feest van genade, het is een feest, God roept ons naar huis. Het is een feest van de Vader, kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Als er lief had God de wereld, dat hij zijn zoon gaf, en wie in hem gelooft, gaat niet verloren, ontvangt een leven dat nooit meer ophoudt. Hij gaf zijn zoon aan ons uit liefde, om ons roept ons naar huis. Het is een feest van de Vader. Kom naar huis, kom naar huis, kom naar huis. Stop met wat je doet, God de Vader. Welkom bij deze dienst die we willen gaan houden op deze zondagmorgen. Waarbij het niet alleen gaat om wat wij hier met elkaar op het podium mogen doen, maar waarbij het ook gaat om wat je thuis, zitten in je huiskamer, mag beleven en mag meedoen. Ik hoop dat in deze dienst iets geproefd mag worden van Jezus Christus, de Heer, die leeft tot in eeuwigheid en die ons roept om met hem te leven. Dat is niet zo gemakkelijk in deze tijd, maar we mogen ervan uitgaan dat hij zijn goedheid aan ons wil schenken. Hartelijk welkom voor iedereen die kijkt en die luistert. Ik wil graag ook een eerste begingebed uitspreken, om daarmee duidelijk te maken voor onszelf, voor iedereen, ook voor iedereen die kijkt en luistert, waarom we deze dienst houden en wat we van God verwachten. Laten we samen bidden. Dit samen zijn is in de naam van U, o Heer, die schepper bent van hemel en aarde en ook van ons mensen.
U die trouw bent van voor het allereerste begin tot voorbij het allerlaatste eind. U die niet loslaat de werken die uw handen begonnen zijn te doen. Wij aanbidden u, Heer, Vader, Zoon en Heilige Geest. En we vragen u om uw zegen en uw nabijheid in deze dienst. Amen. Fijn dat we hier met elkaar mogen zijn. Fijn dat Max er ook is. Ik vind dat altijd weer prachtig en we gaan daar naar kijken en naar luisteren. Ik loop even door hoor, want het is zo laat. Ik ben de hele avond al aan het lopen. Want ik moet oefenen. Ja. Ah, nee, niet voor de avondvierdaagse. Die ging niet door hè. Maar ik moet oefenen voor als ik ga verhuizen. Dus ik loop rustig door. Ja, want... ik ga dus misschien verhuizen wel naar de andere kant van de wereld. Ja, en dan wil ik geen spierpijn. Zo. Maar over Mozes, die ging ook verhuizen. Maar was dat verhuizen? Ze gingen wel weg. Hoe zat dat nou? Ik ben benieuwd. Maar ik loop ondertussen door. Doei. Van de Vader, in de naam van de Zoon, in de naam van de Geest, voor u. De laatste plaag is geweest. Overal in het land klinkt gejammer. Ook de zoon van de farao is gestorven. Behalve bij de Israëlieten. Daar is niemand doodgegaan. Mozes en Aaron gaan naar de farao toe. Deze zegt tegen hem, alsjeblieft ga weg, ik wil u nooit meer zien. En zo... zo gaan de Israëlieten op pad. Ze hebben hun brood of hun deeg bij zich, zonder gist, hun matzes. Ze gaan op weg. Ze zijn vrij om eindelijk te gaan. Ze zijn blij, ze vieren feest, ze hebben parades, ze juichen. God heeft hun gered. Door Mozes en Aaron mogen ze uit het land gaan. En weet je, Mozes wordt omschreven als iemand die een vriend was van God. Van de almachtige God. Hij mocht boos zijn op God. Hij mocht met God praten. Hij mocht met God lachen. Dan mag jij ook. Hij mag boos zijn op God. Je mag met hem praten. Je mag met hem lachen. Hij vindt het leuk. Vertel hem wat je op school gedaan hebt. Vertel hem wat je gedaan hebt thuis. Hij vindt het leuk om met jou te praten. De almachtige God wil heel graag in jouw hart zijn. Dit was het verhaal van Mozes van onze kant. Ga nog door in de Bijbel. Lees dat eventjes als je tijd hebt. Er zijn heel veel mooie verhalen in. Van hoe het volk op weg gaat naar het beloofde land. In de naam van de Zoon, in de naam van de Geest, voor uw troon zijn wij gekomen. En we mogen uw naam, u geeft ons genade, u roepen wij aan. Hoor ons loflied, Heer, onze dank weer klinkt. Breng het lagen neer, uw gemeente zingt. En u draagt ons hoog.
liefdevol u bent. Heel uw wezen is doordrenkt met goedheid ongekend. In u is geen duister te vinden. U bent door en door goed. U bent in en in liefde tot het einde aan toe. Zal uw trouw mij omringen. U bent door en door goed. U bent in en in liefde tot het einde aan toe. Zal mijn hart zingen. U bent door en door. Wanneer ik aan u overdenk, zie
ik dat als Gods geschenk, ken ik daarom dat moment. Ken ik daarom dat moment. Op dat moment zie ik u aan het kruis waar u leeft. En is mijn hart verbroken door wat u voor mij deed. Op dat moment van vreugde. Dat moment geef ik mij opnieuw. U bent u, verheven tot de hoogste plaats, waar ik u zien zal, zoals u bent. We gaan samen lezen uit het evangelie naar Marcus, 10e hoofdstuk, vers 46 tot en met 52. Het beschrijft een gedeelte waarin Jezus met zijn 12 apostelen, zijn 12 discipelen en een veel grotere groep leerlingen onderweg is uit het noorden, uit Galilea, naar het zuiden, naar de hoofdstad, naar Jeruzalem. En Marcus beschrijft dan het volgende. Ze kwamen in Jericho. Toen hij met zijn leerlingen en gevolgd door een grote menigte weer uit Jericho vertrok, zat daar een blinde bedelaar langs de weg, een zekere Bartimeus, de zoon van Timeus. Toen hij hoorde dat Jezus uit Nazareth voorbij kwam, begon hij te schreeuwen: Zoon van David, Jezus, heb medelijden met mij! De omstanders snauwden hem toe dat hij zijn mond moest houden. Maar hij schreeuwde des te harder: Zoon van David, heb medelijden met mij! Jezus bleef staan en zei: Roep hem. Ze riepen de blinde en zeiden tegen hem: Hou moed, sta op, hij roept u. Hij gooide zijn mantel af, sprong op en ging naar Jezus. Jezus vroeg hem: Wat wilt u dat ik voor u doe? De blinde antwoordde: Rabboni, zorg dat ik weer kan zien. Jezus zei tegen hem: Ga heen, uw geloof heeft u gered. En meteen kon hij weer zien en hij volgde hem op zijn weg. Over Bartimeus en over de eigenaardige ontmoeting die daar plaatsvindt, daar buiten de poort van Jericho, speelt zich heel lang geleden af, 2000 jaar of zo. Jezus is met eerst zijn kleine gevolgen, toen een grote gevolg en een nog groter gevolg naar Jericho toegekomen om uiteindelijk naar Jeruzalem te reizen waar hij Pesach gaat vieren. Want het moet
in Jeruzalem gevierd worden. Hij trekt door Jericho en inmiddels lijkt het erop dat een heel stel andere groepen mensen zich bij hem gevoegd hebben. Sommigen uit nieuwsgierigheid, sommigen omdat ze graag bij Jezus willen zijn, sommigen omdat ze ook pelgrim zijn op weg naar Jeruzalem, op weg naar het Pesachfeest. In elk geval, ze trekken door die stad een grote, imposante optocht, als het ware van een rabbijn met zijn leerlingen. En dan gaan ze de stad uit en komen daarmee binnen het gebied van Jeruzalem, de stad zelf, de stad van God. En dan zit daar die bedelaar. Ik stel me zo voor dat het tamelijk zwart van de mensen is en dan zit daar zo'n bedelaar en die hoort dat Jezus van Nazareth voorbij komt. En hij begint te schreeuwen. Zo hard als hij kan, met een rood hoofd stel ik me voor. En dat werkt dan helemaal verkeerd, want de omstanders die beginnen onmiddellijk tegen hem te roepen, hou je mond, wees stil. Maar dan roep je nog een keer weer, nog harder. Zoon van David, Jezus, heb medelijden met mij. Dit is een eigenaardige ontmoeting, moet ik even wat over zeggen. Want zo'n bedelaar die blind is, die is niet alleen economisch gesproken de laagste van de laagste. Hij is dat ook moreel gesproken in de ogen van veel mensen. In Israël was er een directe koppeling tussen zonde en ziekte. En van Bartimaeus staat dat hij, en dan kun je de tekst opmaken, dat hij blind geworden is. Hij wilde graag weer zien, zegt hij. En dat betekent dat hij dan eerder ook kon, dat hij zijn gezicht kwijt is geraakt. En voor heel veel Joden van die tijd was de koppeling snel gemaakt. Dat betekende dat Bartimaeus wat uitgespookt had. Dat hij een zonde had bedreven waardoor hij als straf van God blind was geworden. Nou, het is toch wel het minste van het minste. Een aantal hoofdstukken terug is Jezus tegen een andere persoon aangelopen die hem wat vraagt. En er is een compleet contrast. Er is een rijke man die alles in zijn leven goed gedaan heeft. Die een groot verlangen heeft naar het eeuwige leven met God. Die alle geboden heeft gehouden, welvarend is. Je zou zeggen, dat is de volgeling die Jezus nodig heeft. Geweldig, zo iemand moet je binnenhalen. Maar dat gaat over. Want zijn rijkdom is hem een blok aan het been. En nou komt deze Bartimaeus, is de enige genezen persoon in het Marcus-evangelie die met naam en toenaam genoemd wordt. En hij, die onderaan de ladder staat en die verdacht wordt van zonde waarschijnlijk, die begint te schreeuwen. Zoon van David, Jezus, heb medelijden met mij. En dan gebeurt er wat eigenaardigs, want wat hij daar zegt, dat is eigenlijk heel gevaarlijk, omdat het een term is van de Messias. Het is de Messias, als het ware, die hij roept. Die blinde ziet iets wat de rest nog niet ziet. Die nog niet doorhebben wie daar vooraan loopt, Jezus van Nazareth. Maar Bartimaeus ziet het. En dus schreeuwt hij. En dus schreeuwt hij nog een keer weer. En dan zegt Jezus, die stopt en zegt, roep hem. En dan gebeurt er iets grappigs, vind ik tenminste, want dan kantelt de mening van de menigte. Ze hebben hem net op zijn dak gegeven en dan ineens zeggen ze een geweldige zin, hou moed, sta op, hij roept je. Formidabel. Zo kan het dus ook met de menigte. Die roept niet alleen domme dingen, maar die roept soms ook de absolute waarheid van God. En dat is in dit geval, is dat zo. Sta op. Hou moed. Hij roept je. Maar dat is iets waarvan ik denk dat wij in deze tijd wel wat van kunnen gebruiken. Om moed te houden bijvoorbeeld. Om niet bij de pakken neer te komen zitten. Om niet apathisch te worden. Om niet in een isolement te verzeilen waarbij we geen contact meer hebben met anderen. En langzamerhand misschien ook wel het contact met God kwijtraken. Of misschien al lang kwijtgeraakt zijn. Dat kan allemaal. En dan denk je bij jezelf, ja, waar is het allemaal nog goed voor? En ik slijt mijn dagen wel, maar waar leidt het naartoe? Zeker nu we in deze periode weer meemaken dat de pandemie, dat de ziekte weer verder om zich heen begint te grijpen en mensen angstiger beginnen te worden weer, dat er weer een tweede golf komt. Nu in deze tijd waarin de kerk van Jezus eigenlijk niet bij elkaar kan komen zoals ze altijd gewoon was om te doen en voluit te zingen, wat ik zelf ook altijd erg leuk vond. Soms tot ontzetting van mijn gemeente denk ik dan wel eens, maar goed, dat is dan zo.
om met elkaar te praten, om elkaar te ontmoeten, om blij met elkaar te zijn, om serieuze dingen met elkaar te beleven, om met elkaar te huilen als dat zo is, om met elkaar te leven, om elkaar te bemoedigen. Allemaal op een laag pitje gezet. Allemaal bijna onmogelijk geworden. En je kunt dan meemaken dat de kerk van Jezus ook bij de pakken neerkomt te zitten. Als een blinde die niet meer ziet waar het naartoe moest. Voor die tijd wisten we dat wel zo'n beetje. Hadden we plannen en ideeën en routes en prognoses misschien wel. En nu is alles anders. En wat komt er van ons terecht? Nou, dat is iets van onze baptistengemeente. De baptistengemeente van Veendam zich misschien ook wel afvraagt. We hebben zometeen geen gebouw meer. We hebben zometeen geen dominee meer. We worden vakant. We hebben geen gelegenheid om met 150 of 250 mensen bij elkaar te komen. En dicht op elkaar gepakt met een geweldig combo, een geweldig lied te zingen. En nog een heleboel mooie liederen erachteraan. We hebben geen mogelijkheid om dat te doen wat we altijd graag deden. En waartoe we ons ook geroepen voelen. Nou, volgens mij is deze tekst die menigte spreekt. Wat grappig is dat Jezus die tekst niet uitspreekt, maar het is de menigte die dat zegt. Die heeft het ineens doorgekregen dat er hier iets hoopvols gebeurt. En dat het Jezus is die het zegt. Ik ben ervan overtuigd dat het de autoriteit van Jezus is die de menigte doet kantelen in haar mening en opvatting. Het is de menigte die zegt, hou moed. Laat de moed niet zakken, zeggen ze ook tegen ons. Laat de moed niet zakken. Ga niet met je hoofd tussen je schouders naar beneden zitten staren. Ga ook niet wanhopig allerlei rare dingen doen waarvan je denkt van nou, ik moet toch maar uitgebreid feest vieren. Want wat is er anders aan het leven nog te beleven? Zak niet weg in een depressief gevoel van het is allemaal verloren. En wat ik allemaal mooi vond is weg. Denk ook niet als kerk. Dit kon wel eens het einde van de kerk betekenen. Hou moed. Sta op, zeggen ze, tegen die blinde die daar zit. En hij staat op, hij gooit zijn mantel weg. Dat is het enige kledingstuk dat van belang is voor hem. Ook het enige kledingstuk wat hij mag houden s'nachts. Een heel verhaal over, dat ga ik nog niet uitleggen. Hij gooit zijn mantel af en hij gaat naar Jezus toe. En dan zegt Jezus, wat wil je dat ik voor je doe? En dan zegt hij, Heer, Rabuni, mijn Heer. Dat is een geloofsbelijdenis. Dat ik weer mag zien en dan wordt hij ziende omdat hij in Jezus vertrouwen heeft. Hou moed, sta op. Kom in beweging in de route die je kunt vormen en doen. Kom als kerk ook weer in beweging. Laat je niet langer apathisch aan de kant van de weg zetten. Maar kom in beweging van Jezus van Nazareth, kom voorbij. En hij zegt, wat zal ik voor je doen? Wat wil je dat ik doen zal? Hij roept je. Jezus roept je. Hij roept ons als kerk om niet neer te zitten, om moed te houden, om op te staan. En kerk van Jezus te zijn. Op misschien wel een totaal andere manier dan we tot nog toe geweest zijn. Ik ben ervan overtuigd dat de Geest van God ons daarin leiden wil. Bartimeus, de blinde bedelaar. Laat ons zien hoe het werkt als je naar Jezus gaat en tegen hem zegt, Rabuni, maak ons weer ziende. Maak ons ook als kerk weer ziende. Maar er is nog iets en dan hou ik erover op. Dit is ook een tekst die gaat over mensen die persoonlijk in de knoop zitten. Helemaal los van de kerk of wat dan ook maar. Dit is een boodschap ook voor mensen die denken, de bodem van mijn leven zakt onder mij weg. Alles waar ik tijd en energie in stak. Het is allemaal vertrokken, het is er allemaal niet meer. Wat blijft er van mij over? Mensen die van zichzelf al misschien de gedachte hebben, ik zit toch maar een beetje aan de zijkant. Ik kan het toch niet, ik ben het niet. Ik ben niet degene die anderen waardevol vinden. Mensen die uitgeteld zijn en mensen die het zicht op een werkelijk waardevol leven kwijt zijn geraakt. Misschien ben jij wel zo een, misschien bent u wel zo een. De boodschap van de menigte, aangemoedigd door Jezus, is hou moed, sta op. Jezus roept je. De koning der koningen en de Heer der heren. Hij roept je die dwars door de dood heen gegaan is. En opgestaan is in kracht en majesteit van God. Hij is het op wie ik mijn vertrouwen mag stellen, want hij is mijn vaste grond. Hij is de vaste bodem voor het leven, voor hier, voor nu en voor altijd. Dus zeg ik, met de menigte mee, hou moed, sta op, hij roept je. Amen. Thank you.
de kloof die mij van u scheidde. Hoog was de bergtop boven mijn kracht. Ik keek vertwijfeld op naar de hemel en sprak uw naam uit in de nacht. Toen brak uw liefde dwars door het donker, dreef elke schaduw uit mijn hart. Het eind is zeker, u heeft gewonnen, Jezus, u mijn vaste hoop. Wie kon op zoveel genade hopen? Wie peilt uw liefde bekroond aan mij? U daalde af hier vanuit de hemel. U droeg mijn schuld, u droeg mijn pijn. U werd gekruisigd, ik ben vergeven. De koning zelf noemt mij zijn kind. Ik ben van u, Heer, nu en voor eeuwig. Jezus, u.
een tijd nemen om samen te bidden. Laten we gaan praten met God en hem voorleggen wat in ons leeft. Ik wil jullie daar graag in voorgaan. Heere God in de hemel, de tijd waarin we leven kan buitengewoon deprimerend voor ons werken. Voor ons als kerk, omdat zoveel dingen onzeker zijn geworden. Omdat we dingen die we graag deden en waar we ons geloof ook in ervoeren en beleefden, niet meer mogelijk zijn. En we nog niet goed weten hoe nieuwe vormen kunnen worden ontwikkeld om wel kerk van u te kunnen zijn. Gemeente van gelovigen, een nieuw volk, een gemeenschap die onderweg is naar een nieuwe toekomst. En ik bid u, Heer, dat u ons helpt om niet bij de pakken neer te zitten. Om moed te houden, op te staan en te luisteren naar wat u tegen ons zegt. Om uw roepstem te volgen. En ik bid u ook, Heer, heel persoonlijk voor mensen, voor iedereen die dat uit zichzelf voelt en beleeft. Die het gevoel heeft, een wanhopig gevoel, dat het leven op een dood spoor begint te komen. Dat het niet meer is zoals het was en dat het ook niet meer kan zoals het was. En dat het niet meer duidelijk is hoe het dan moet. Misschien ook wel omdat je al die tijd al het gevoel hebt gehad dat het leven niet waardevol was. Dat je zelf niet waardevol was. Heere God, ik bid u voor al die mensen die op een of andere manier in de put zijn geraakt, gedeprimeerd zijn geworden, aan de kant van de weg zitten en alleen maar hun hoop hebben gevestigd op deze ene dag om die te overleven. Zoals eens Bartimeus aan de kant van de weg zat en de hoop dat hij voor één dag eten zou kunnen krijgen. Heer Jezus, we mogen opstaan en u volgen. We mogen moed vinden, omdat u bent opgestaan uit de dood. Omdat u ook vandaag de levende Heer bent. En daarom bid ik u erom, Heer Jezus, dat u ieder van ons aanraakt door de kracht van uw geest. En dat we nieuw leven mogen zien. Dat we ons bestaan in uw handen mogen leggen. En in vertrouwen op u. U mogen volgen, zoals ook Bartimeus deed. Heer Jezus, leer ons dat. Leer ons om te zien waar de weg gaat. Een weg die soms moeilijk is en offers vraagt, maar een weg die met u is en daarom een eeuwige weg. We bidden u om vergeving van onze zonden en tekortkomingen. We bidden u om bevrijding van alles wat ons belemmert, om met u onderweg te zijn. En we bidden u om creativiteit van uw geest, om in die vormen waarin dat kan, gemeente van u te wezen. Kerk van Jezus Christus. Een individueel volgeling die uit kan dragen wat hij of zij beleefd heeft en ontvangen heeft in u en door u. Zegen ons, o Heer Jezus. Maak ons tot mensen van wie de zegen afstraalt. En maak dat we zegening ontvangen kunnen door uw genade en goedheid. Dank u voor uw woord. Dank u voor uw persoon en voor uw werk. Voor uw liefde die u voor ons hebt. Geprezen bent u, Heere Jezus Christus, die leeft tot in eeuwigheid. Amen. We willen in deze dienst niet alleen denken aan onszelf en aan de dingen die we met elkaar mogen beleven en mogen doen en aan de problemen die daarbij horen. We denken ook aan gemeenten die bezig zijn gesticht te worden in moeilijke omstandigheden, in een samenleving die niet direct daarop gericht is. Ik denk aan de gemeentestichting die plaatsvindt in Turkije. En dat is een project waar wij ook als gemeente aan bij mogen dragen, waar we geld voor mogen geven. U mag dat doen door de gift-app. U mag dat ook gewoon digitaal overmaken via uw bankrekening of wat dan ook. Maar dan komt het terecht bij de gemeente. Vervolgens komt het terecht bij dit gemeentestichtingsproject in Turkije. Wil ik graag aan u aanbevelen. Het is nog niet helemaal afgelopen als deze dienst en deze uitzending afgelopen is. Want we hopen elkaar te ontmoeten, voor zover dat kan, om 11 uur
is iedereen hartelijk welkom op ons terrein om elkaar te ontmoeten, om samen te luisteren naar een korte overdenking, om bij elkaar te zijn, om samen ook te zingen. Dat kan daar in de open lucht. En om op die manier toch iets te proeven van het bijzondere van de gemeente van Jezus, die ook vandaag de dag nog steeds bestaat. Hartelijk welkom, uitgenodigd om dat mee te maken. En verder is iedereen die luistert en kijkt en ook die hier aanwezig is, ook uitgenodigd, en ikzelf ook, om de zegen van God te ontvangen. Dat is iets wat in dit gebeuren je aangesproken heeft. Iets wat je aanraakt, iets waar je blij van wordt, waarvan je denkt, dit neem ik mee, dit is een woord dat voor mij geldt, hier mag ik wat mee doen. Zo is de zegen van God, veelkleurig, voor ons als een veelkleurige groep mensen. En ik mag die zegen uitspreken en ik mag je uitnodigen om daar je hart en je oren voor open te doen en te ontvangen wat God geeft. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God onze Vader en de eenheid met de Heilige Geest is met ieder van ons totdat Jezus komt. Amen.
is van.